als je Google gelooft, dan ben je echt 80 keer gestorven. Nou ja, letterlijk. Dat is echt niet normaal. Ik ga weer nog in. Nee, jij mag even zitten dan. Vier vlaggen in totaal, hè? Dat is toch mooi zo. Ik vind het echt cool. En met roze en oranje en al die kleuren. Jouw oog is bijna jank. Nou, dat is niet normaal. De eerste 5 seconden was dat wel zo. We zitten in de auto. Onze ouders zijn dingetjes aan het regelen. En ik zit me hier echt kapot te verbranden, want ik heb het raam open. Maar... Oh, je komt naar midden. Ja, er liggen allemaal spullen hier. Waarom zit jouw dinges in mijn tas? Hij is, toen deed ik dit en toen vloog hij zo erin. Ja, en wat denk je dat er in mijn tas zit, maat? Hallo, oh, ja, sorry. In ieder geval, ja. Het is een hele blauwe lucht, dus het is ook echt voor mij, ik kan er niet meer. Op de auto stond voor net 28 graden en nu zitten we hier te wachten. Oh ja, schoenen uit, dat is ook lekker. Ach, ik wil ook doen. Oké, dat kan ook. Ah, oh, dat is toch lekker zo. Lekker. Oh, lekker oh dit is heerlijk zo. Ah, oh, ik kan nog even bruin worden zo in mijn gezichtje. Ja, dit is toch heerlijk zo. Oh, lekker. Kijk hoe mooi het er zo uitziet, joh. En dan als er nog een leuk motortje uit langs komt of een autootje. Zo, dit is wel lekker zo zitten. Oh, maar het is wel echt gloeiend heet. Gelukkig hebben we water zat daar ergens in deze tas volgens mij. En het is, even kijken hoe laat. Het is 10:55. Als je het kan zien, 10:55. Dus wij gaan hier nog even lekker rustig wachten. Tot ze terugkomen. Ze zijn 15:15 gegaan. Dus ze zijn nog maar 10 minuten weg, joh. Ik heb Harry, even pest mijn video. Ik ben echt moe. Ik heb echt geen input in deze video. Nee, ik ben... Ja, hoe laat ging jij je wet uit? Te laat. Ja, of 9. Ja. Het is ook helemaal niet vroeg. Ik weet niet waarom ik moe ben. Ik heb gewoon niet geslapen. Ik wel. Ik heb goed geslapen, denk ik. Maar jij slaapt nooit goed. Ik vooral niet met een rug. Weet je, ik lig door mijn hoofdpijn, want mijn nek die is wat aan. Mijn kussen, ik heb nooit zo plat gelegen in mijn leven. Ik heb helemaal plat kussen. Wanneer moet je naar de winkel? Donderdag, toch? Winkel? Ik bedoel, naar de dokter. Donderdag. Dokter is 2 oktober. Nee. Ja. En de tandarts is 3 oktober. Oh ja, dus... Woensdag, donderdag. Ja. Dat worden leuke dagen voor Marije. Dokter is niet heel eng, totdat ze zeggen, oh je rug is gebroken, gaan we gelijk naar het ziekenhuis. Oh nee, maar dat boeit me echt geen reet. Weet je wat mijn probleem is? Spaans, die tering trut. Oh ja, wat dat een vuil takken bij me staat. Ja, maar dokters zijn nooit aardig. Dus je moet echt een cursus doen in aardigheid bij de mensheid. Ja, kijk, jij hebt natuurlijk, jij bent ook natuurlijk nooit... Ze behandelen je ook echt als een loser. Van dan denk je van, oh je hebt daar pijn? Ja nee, je hebt niks, jammer man. Ja Google, nee, het is echt verschrikkelijk. Alsof ik niet weet wat ik heb. Ja nee, dat is het. Het zijn net docenten eigenlijk. Dan heb ik 3 verschillende soorten kankers, man. Nou! Ja, dat is toch zo als je het googelt. Ja, dat is wel zo. Symptomen, als je dat opzoekt, dan word je verschrikt. Dan fuck, moet je nooit doen. Ik zocht op waarom mijn kuit zo fucking kut was. En zo fucking, dat ik er nog eens dit kon doen, want dit doet al pijn. Kanker. Dat is toch helemaal geen kut aan, man. Als je Google gelooft, dan ben je echt 80 keer gestorven. Nou ja, letterlijk. Dat is echt niet normaal. Jij bent ook een beetje dood van binnen, niet? Ja, nu wel, ja. Mooi zo zijn. Nou, wij gaan hier nog wel even zitten te wachten. Oh, er komt een mens aan. Verschrik ook echt. Dat vind ik. Ik zou overal heen kijken, maar hun kijken gewoon niet naar ons. Nee. Ik was echt al lang die auto ingetuurd. Wat ben jij? Denk je ook dat je dan tegen die auto aanreed dan? Ja, nee hoor. Maar ik ben een nieuwsgierig mens, daarom moet ik niet rijden. Laat mij dan maar rijden. Jij bent de passenger princess. Oh, komt allemaal haar uit mijn hoofd. Zo'n prinses voelt me niet in de passenger. Nee? Je hebt jij mag steeds, je moet echt vaker doen, want het zit er nog steeds. Altijd als je haren en know, het hangt maar... op de rand van het raam, chick. Waar? Oh ja, ik zie het hier. Je bent echt zo nutteloos mens. Dat zeg je toch niet? Ja, ik ben een dokter. Dankjewel. Nou, we gaan hier nog wel even wachten. En Marije die me belachelijk gaat maken. Oh, ja. Het is woensdagavond. En ik ga even een thee zetten zo meteen. Maar de lucht is echt super mooi weer. Het is echt heerlijk weertje. Kijk maar. Dat is toch mooi zo. Ik vind het echt cool. En met roze en oranje en al die kleuren. Dus ik moet even thee zetten natuurlijk. En dan ga ik zo weer een peertje eten. En een koekje volgens mij. Beren zijn echt zo lekker. Dat is niet normaal. Volgens mij is de thee klaar. Ja, dat is zeker klaar. In ieder geval. Ik ga even thee zetten. Maar ik heb vandaag alles gedaan wat ik moest doen vandaag. En ja, maar hij is vandaag naar de dokter geweest. En ze kunnen niks zien qua uiterlijk, dus ze gaan foto's maken eens een keer. We worden nog gebeld voor een afspraak voor dat. Maar ja, dus dan moeten ze foto's bij maken bij de rug en dan kijken of iets in de hand is. En misschien is het gewoon gekneusd en gewoon normaal, maar voor de zekerheid gewoon foto's maken. Morgen moeten ze naar de tandarts en moeten ze de tand eruit trekken. En voor mij is dat verstandskies, dus dat wordt nog leuk, maar dat is pas in de middag. Dus ze kan ze in de ochtend gewoon eten.
En dan, ja, dan kan je een paar dagen gewoon amper eten. En voor me mag je ook helemaal niet eten. Ja, je mag wel eten. Maar ik bedoel, van de eerste uren sowieso niks. Dus dat wordt toch wel leuk. Ik moet nog even omkleden. Want in de middag om 5 uur ben ik met mijn moeder naar de winkel gegaan. Dus ik moet nog even mijn joggingbroek aantrekken. En ja, dan ga ik nu even naar een serie kijken wat het is. 8 uur pas, dus joh. De hele dag staat nog voor me. Ik heb echt de hele dag gewoon geëdit en dingen achter mijn laptop gedaan. En dat was echt gewoon weer fijn. Want gisteren en eergisteren zijn we natuurlijk de hele dagen gewoon weg geweest. En dan kon ik niks, heb ik niks dan achter mijn laptop. Dus ja, gisteren was ook heel leuk. We hebben gewoon lekker rondjes gereden, lekker uit eten gegaan en al die dingen. Dus ik ga lekker thee zetten zometeen. En dan breng ik het ook even naar Marije. En dan geef ik morgen gewoon een update hoe het is gegaan voor of na de tand eruit halen. Ik ga weer nog binnen. Nee, jij mag graag verzitten dan. Ik wil niet dat je gaat flauwvallen met mij erbij. Daar heb ik totaal geen behoefte aan. Maar even met alles mis. We moeten haar ophalen met de auto. Want lopen ze niet. Wat? Een deur. Oh, de deur mag dicht. Je kan haar niet verstaan, ze zijn een peuter. Ja, verstandskies is eruit getrokken. 4 keer flauwgevallen in totaal, hè? Nee, dit is een... Ja, vraag maar, ik ben een translator. Het is een... Ik weet niet meer zin. Het is een... En het viel mee, want met de spuit ben ik niet flauwgevallen. Ah, oké. En normaal doe ik dat wel. Ah. Op een schaal van 1 tot 10. Van pijn? Ja. Het woelen was niet zo grappig. Want, het woelen was niet zo grappig? Want het duurde echt lang. Duurde het echt lang? Het duurde het echt lang. Ah. Het was echt, dus hij ging met zo'n... Wat noemde ze schroevendraaien? Ja, een soort schroevendraaien. Ging eerst... Je hoorde de tand breken. Maar op een gegeven moment gewoon in de tand draaien. Ja, je hoorde de tand breken. En daarna met zo'n dinges eruit, helemaal eruit trekken. Ik wil het ook helemaal niet weten. Op zich, met een verdoving, voelde je dat niet. Maar zodra die eruit is, dus zodra het moment dat die eruit getrokken wordt. Dat voel je? Gelijk pijn. Oh. Dus ja. Hoe lang duurde het in totaal? Hoe lang duurde het voordat je... De tand eruit was getrokken? I mean, ik kan niet rekenen. Ik ben intussen 3 keer flauwgevallen. Oké, maar dat was een kwartier duur en daarna heb ik nog een halve dag liggen. I mean, de tandtrekker duurde volgens mij 3 tot 5 minuten. Ja, de tandtrek is niet zo lang, nee. Nee. Maar daarna moesten we haar ophalen met de auto en dan moesten we nog wachten daar. I mean, ik kon best ze kwam slachten en haar handen gingen echt... Ja, ik voelde mijn knie ook niet. Oh, en we doen ook wel een foto. Mag dat erin? Die mama heeft gemaakt? Hey, dus haar gezicht ziet eruit alsof ze met demonen aan het praten is. Alsof ze in een hele andere wilde. Zo wit is zij. Dat is zo niet normaal. Hey, dit was denk ik wel erg dat ik er flauw van. En ik voelde mijn benen niet meer. Oké, okay, maar als je zometeen wordt je krijgen, kan je niet meer lopen of zo. Nee. Je tanden zijn wel een beetje oranje. Rood? Oranje, zie je? Oh, sorry. Dat zeg ik al 100 keer. Maar dat gaat niet weg met drinken. Ja, ik voel weer bloed komen. Oh ja, dat gebeurde ook nog. Ze ging drinken in beneden. En toen kwam alles zo er langs, omdat ze niks voelde daar. Mm. Al het water kwam eruit. Ik spoelde net. Ja, ze spoelde net. Het water ging in het gat, het doet pijn. Het water ging in het gat, dus het doet pijn. Ik ben de translator. Ik denk dat de verdoving een beetje naar beneden gaat. Ja, fuck. Best weinig verdoving eigenlijk, als het zo snel er al best wel uitgaat. Ja, je hebt er al best lang gelegen. Ik heb 4 gehad. Oh, stop. Ik heb nog maar 1 spuit, dus. Ja, we gaan samen iets kijken. Ik moet nog even naar beneden om mijn laptop af te sluiten en zo. Oké, dus ja, dan gaan we samen iets kijken. En Marije moet omkleden. Ja, ze mag niet bukken, dus ik ben eigenlijk gewoon, weet je wel, mensen die ouderenzorg doen. Ja. Dus ik ga je omkleden. Wassen niet, dat gaat een beetje werken. Maar... Zijn we dan nog, hè? Oh, ja. Deze vlecht had ik ingedaan voor Marije, voordat ze ging. Wat is er mee gebeurd? Nou, hij is gewoon helemaal lelijk geworden opeens. Het is niet een vlecht meer. Waar zijn ze zo grappig? Echt helemaal benieuwd. Ja, maar weet je, ik denk ook niet dat ze zo vaak meemaken en ik zou ook in paniek raken als je het meemaakt. Ja, weet je wat hij deed? De eerste keer dat ik flauw viel, ja? Hij had het denk ik niet echt door of zo, maar ik viel weg. Maar hij had het niet echt door dat ik weg viel. Hij deed dit. Wake up! Doe het wel, bro. Maar zij, omdat ik helemaal naar één zijkant viel, die van haar, ja. Naar assistente, zij wilde het in mijn hoofd zo. Eigenlijk moet je zo'n... Hoofdstel, ja. Dat is wel grappig, ja. Sorry voor de mensen die ook een vlaggetje naar hebben laten trekken, want dit was geen goede jury. Nee. Normale, ja, niemand moet überhaupt naar jou luisteren. Een normale kies is zoveel beter. Oh, 100%, maar de spuit, soms doet de spuit best wel veel pijn, maar in het algemeen is het niet zo erg dat je het verwacht ofzo. Want qua, het is kut, nee, maar het is niet... Mijn tijd gaat gewoon naar vrouw van. Het enige wat kut is, is een beetje van... Ja, de spuiten eigenlijk. En daarna voel je toch niks meer. Nee, ja, je pijn in de
eruit gegokken. Niet echt immens. Ja, jij voelde pijn dat hij eruit werd gegokken, maar mij niet. Waarom vroeg ik op paracetamol? Je wil niet weten hoe snel ik jou gezet. Ja, ik heb het een beetje heet. Ik ga even dit ding uit doen. Ik zweer, ik zag jou daar en ik dacht, ik ging ook, nou niet bijna, ik ging niet bijna, maar van de stress in mijn hoofd altijd. Ik zag jouw oogjes bijna janken. Nou, dat is niet normaal. De eerste 5 seconden was dat wel zo. Maar daarna kwam ik gewoon weer terug als echt een powerwoman. Nee, okay. Ik ben echt heel slecht om jou te zien in pijn of gewoon zulke dingen. Ik ben heel slecht tegen. Weet je wat wel grappig was? No? Ik, toen hun weg waren, gingen we naar een andere patiënt. Ja. En toen hun weghalen, de stoel was redelijk rechtop. En ik ging nokken. Ik mama op die knoppen. Dat is wel leuk om te doen, denk ik. Ja. Ik dacht dat ze altijd je kiezen eruit trokken liggend. Ja, wat heb je gedacht? Zitten. Echt? Ja, ik zat zo. Half. Ja, misschien ook omdat het de onderkant was. Dat ze hem zo moeten uittrekken. Nee, I know, maar ik bedoel... Ik lach. Bro, weet je hoe vaak ik omhoog naar beneden ben gegaan? Die gast heeft ook wel op die knop gedrukt. Want elke keer dat ik ging flauw vallen, ging helemaal naar beneden. Nog verder dan liggend. Gewoon verder, weet je wel. Je hoofd moet altijd bloed krijgen. Ja. Maar en dan als hij weer bezig ging, moest hij weer omhoog. Dat is niet goed voor mijn flauwvalfactor. We komen morgen wel terug. En dan geef je 0 tot 10 hoeveel pijn het dan doet. Correct. En als ik honger heb. Oh ja, jij kan nu niet eten. Heb je honger nu eigenlijk? Nee. Weet je, het is als je dat hebt gehad, dan denk je niet aan eten. Daar denk je niet aan. Nee. Behalve morgen, als je wakker wordt, denk ik. En met verdoving is het ook niet fijn. Ja, morgen kan ik gewoon yoghurt eten of zo. Ja, dat denk ik ook. Gewoon drinkbaar, ja. Ja. Maar we gaan het zien. En hopen dat er geen infectie in komt. Weet je al wanneer je een afspraak hebt voor je rug eigenlijk? Moet je bellen. Nou, we gaan het zien. Daar komen we nog wel op terug. Ik heb net met mijn moeder 13 kilometer gefietst en het... Oh, daar ga ik wel even... Ik heb geen pet opgehaald, ik heb mijn zonnebril opgehaald. Dat is echt fijn eigenlijk. En ik zweet me kapot. De laatste 1 kilometer gaat van het dorp gaat helemaal omhoog. Dus moet je echt super hard trappen. Maar ik ben niet in mijn laatste gestaan. Ik zit in mijn allerlaatste versnelling. Dus dat is goed. En ik heb maar 1 keer gestopt. En meestal stop ik echt 3 keer of zo. Dus helemaal top. Ik zweet me helemaal kapot. Ik heb ook een lekker staartje in. Beetje pluizig. Dus ja... vannacht hebben we bij Marije op haar bed geslapen. En ze heeft echt voor mij heel veel pillen geslikt. Ze ging voor mij dood van de pijn. Dus ik weet niet of ze goed heeft geslapen. Maar daar komen we zo meteen. Ik kan er zo meteen even bij de kijken. Ik ga nu even uitrusten. Uitzweten. En daarna even douchen. Maar holy moly. Helemaal kapot. Ik had ook geen slijm meer in mijn keel. Mijn hele keel was dood. Gewoon omdat ik zo adem door mijn mond. En dan door de wind gaat het zo fucking hier. Kijk, dan zweet ik ook helemaal glim. Helemaal niet normaal. Dus ik ga even uitzweten. En dan na douchen kan ik wel even kijken bij Marije hoe het ermee aangaat. Ik wilde even thee zetten en ik bracht eerst even bekers boven van de afwas. En die moest ik dan even hierin zetten, want die theebekers die erin moeten. En de koffiebekers. Hoppatee. Maar ik keek buiten en je kan het hier al zien, heel mooi oranje. En dan doe ik even mijn slippers aan. Nou, niet mijn slippers, maar... Oh, dit is heel naar met sokken. Maar kijk hoe mooi. Dit is toch mooi zo. Die hele lucht zo. En dan is het gewoon roze. En dan is alles zo oranje en zo. Dat is echt cool. Kijk, cool. Dus ik moet even de thee aanzetten. En dan ga ik even bij Marije kijken hoe het met haar gaat. Er zit genoeg water in, dus die kan ik zo laten zetten. Mijn slippers en de deur dicht. Bijna vergeten. Thee gaat aan. En oh, even naar boven. Ik heb ook nog mijn broek aan. Die moet ik even veranderen in een joggingbroek. Good morning. Oeh. Hoe gaat het ermee? Nog steeds last van? No shit, kijk eens weer aan. Oh, hij is weer zacht. Ja, Marije doet ijsjes, gebruikt ze ijsjes. En die kunnen dan, omdat ze zo koud zijn en bevroren zijn, doen ze het in de theedoek en dan doet ze het zo tegen de wang aan. Je kan niks zien. Nee, je ziet niet dat het dik is, gelukkig. Dus dat is goed. Ja, mama maakt zo meteen even een smoothie hoor. Probeer eens te kijken, Cruella zeker. Ik zag het aan haar haar. Ik heb ook thee gezet. Wil je thee hebben eigenlijk? Mag ik dat dan? Ja, ik kan gewoon. Ik breng het boven, anders had je het altijd afkoelen nog steeds. Hè? Oh ja, mijn kussen moet ik meenemen. Even deze eraf. Ja. Dan wil je daar ook nog een nachtje bij kom slapen. Ja? Oh, dat vind ik jammer. Ik heb Marije wel op de bek geslagen in de nacht. En het was, ik deed denk ik zo. En ik denk met mijn elleboog dat ik op haar voorhoofd kwam. Maar ik sliep half en ook weer niet.
Dus toen wist ik niet of ik het had geraakt. Dus ik sliep gewoon weer verder. Maar ik wist nou niet zeker of ik je had geraakt. Maar ik testte daarna nog. En ik zou niet weten hoe ik haar heb geslagen. Maar ja. Nou, in ieder geval heb ik mijn kussen. Mijn mooie paardenkussen. Wat vind je ervan, Marije? Dat is toch prachtig. Oh ja, zou ik die ook maar meenemen? Toppie. Oeh, dat is disgusting warm. Lekker ijsje. Aardbeienijsje, denk ik niet. Damp uit. Kom ik zo met je thee. En mama komt zo met je smoothie, denk ik. Doet het nog heel erg veel pijn? Of is het veel beter dan wat het al was? Nee, ik vraag, is het beter? Wat? Het is letterlijk een beetje. Oké. Okay. Ja, Marije neemt echt om de 4 uur of om de 3 uur? Om de 4 uur. Eigenlijk mag je het nog om de 5, 6 uur. Maar dat maakt niet uit. Jij bent een uitzondering. Toedos, toedotoki met je thee zometeen. Ja. Moet ik even dit naar beneden brengen. En mijn kussen moet ik even op mijn bed leggen. Dan ga ik doen. De thee is denk ik ook wel klaar. Dus dat kan ik het doen. En dan moet ik even mijn moeder helpen met afwassen. En dan zijn we helemaal klaar voor de dag. Ik zat zelf even YouTube te kijken. Dus mijn kussen liggen daar. Moet ik vanavond even beter leggen. In ieder geval, ik ga deze even naar beneden brengen. En dan ga ik zometeen even afwassen. En dan ga ik lekker YouTube kijken of een filmpje. Oh, dat was een hele close shot. Maar oké. Dus ja, en dat is het. Mijn jongenbroek aandoen. Verder ben ik helemaal klaar. Het is ook 7:45 pas. Dus, oh, bijna was ik mijn ijsje ook vergeten. Zo chaotisch is het. Oké, in ieder geval. Afwassen en ik breng even deze naar beneden. Goedemorgen, het is 11:30 en ik heb net heerlijk gedoucht. Ik heb daarvoor hard gelopen. Ja, hard gelopen. Wandelen en hardlopen. En ja, oh, ik moet nu even al mijn handdoek buiten hangen en mijn sportkleding. Want ik was niet altijd mijn sportkleding. Ik hang het gewoon even uit. Ik heb ook een t-shirt aan gehad en ik zweep me helemaal kapot. Het was niet normaal. Het was gewoon echt warm buiten. Het wordt volgens mij vandaag 29 graden. Ik weet niet, het is wel een paar wolken, maar het is wel echt heet. Kijk maar, oh nou, best wolken. Van, kijk dan. Het is niet normaal. Er zit ook nog wat in mijn oog nu. Oh. In ieder geval, ik moet even dit ophalen. Kan dat blijven staan zo? Alles hangt. Kijken of het dicht kan. Top. Deze weer naar binnen. Kijk hoe cute dit mandje is. Die zetten we dan zo hier op. Tadaa. Oké. Nu ga ik weer thee zetten. Elke keer kom ik en dan zet ik thee. Volgens mij deze hele week is alleen maar thee. In ieder geval. Ja, dus dat heb ik buiten gehangen. Nu moet ik even, ga ik even weer eten. Ik had tevoren hardlopen, heb ik 2 broodjes gegeten. Nu ga ik even een yoghurtje eten. En dan ga ik verder met editen. En andere dingetjes doen achter mijn laptop. En ja, dat was het dan weer voor vandaag even, denk ik. Ik ben echt lekker gestoken. Zie je dat daar? En ik heb hier ook jeuk. Fucking hell. Oh nee, ja, ik hoorde gisteravond al een mug rondvliegen. Daar toen ik daar zat. En ik dacht, ik kan hem niet zien. En ik dacht, waar zit hij nou? En ja, nou, hij heeft me dus geprikt. Ik word nooit geprikt meestal, hè. Kutzooi. In ieder geval, ja. Nou, ik moet dit ook nog even opruimen. Dus dat ga ik ook even doen. En dan, ja, ga ik even editen. Een weekvlog. De weekvlog van vorige week moet ik even editen. Dat ga ik dus even doen. Het is de laatste dag. Het is zondag. En het is 8:30. We hebben net gegeten. En ik kreeg even met beneden en met mijn ouders een serie. Mijn bed is verschoond. Dus ik heb een heerlijk schoon bedje. Ik heb ook een shampoo besteld voor droge hoofdhuid. Want dat heb ik. En ik heb geen schilfertje ben ik achtergekomen. Dus ik heb een Eucerin shampoo gekocht. Ik laat het zien in de volgende weekvlog. Als hij dan überhaupt komt, maar ik hoop het wel. En dan kan ik die gebruiken en kijken hoe het werkt. Want ik heb nu, van nu heb ik even aan mijn haar gegeten zo. En ik jeuk daarover. Maar ik heb prachtige vlechtjes in. Dat heeft mijn moeder gedaan, want ik kan dit niet. Ik kan niet eens een normale vlecht bij mezelf doen. Ik kan wel een vlecht bij Marije doen, maar niet bij mezelf. En ik ben ook op zoek naar koptelefoon of oortjes. En dan oortjes met rubber, want ik kan heel slecht tegen überhaupt oortjes. Dus het moeten hele goede oortjes zijn voor het hardlopen en sporten. Maar het liefst gewoon in het algemeen gebruik ik ze alleen maar voor hardlopen. Want ik wil hardlopen met muziek en dat vind ik veel fijner. Is veel leuker. Maar ik moet ook wel van, ik moet niet helemaal geluidsdicht zijn, denk ik. Dat lijkt me niet echt heel slim. Of ik ren met één oortje en dat kan ook. En dus ja. Oh, ik heb hier nog kleding liggen. Dat moet ik nog even aan me opruimen. Maar dus ja, dit was zondag. En ik hoop dat jullie weer een prachtige weekvlog vinden. Ja, Marije heeft nog steeds last van haar mond. Ze heeft zelfs, het is zelfs gewoon aan de binnenkant van haar wang is het voor mij gewoon blauw. Dus ja, ze heeft nog echt veel pijn en ook met eten. Dus het is een beetje kut. Hopelijk gaat het volgende week ietsje beter. Ik ga nu even lekker nog YouTube kijken en ik heb nog even mijn theetje drinken. En dan ga ik mijn bed in, want ik moet morgen 7:00 op gaan staan. En dan ga ik sporten, want we gaan ergens heen. En dan moeten we 9:30 moeten we in de auto zitten. Dus, en ik moet
sporten, eten en haren wassen en scheren. Dus dan ga ik 7 uur opstaan. Dat vind ik ook wel lekker. En het is pas 9:30, dus ik ga denk ik pas om 10:00 slapen of zo. Of 10:30. Meestal doe ik dat. Dus ja, op een leuke weekvlog. Abonneer, like en ja, tot de volgende keer weer.